Goeie. Wij waren zo'n peer hier in Waalsijn. Dat hier altijd 4 kerken. In 1792 werd de Sint-Michaelskerk gebouwd. Dat is de oudste Roomse kerk in het bisdom Grijns-Ljouwert. Die wordt nog altijd gebruikt als kerk. Er zijn gans Roomsen in Waalsijn. In diezelfde periode ontstond er een schoolkerkje van Menisten. Een hartstikke mooi gebouwtje. Je kan je net voorstellen dat je daar voor schoolje kon. Dat hoeft nu niet meer. Er zijn net volle Menisten noorbleun. Zo'n 1969 is het een restaurantje, het Ponkje. Met de hulle kerk bubst er nog in. Je kent de familie tijdens het diner van de preekstoel al tastsprek willen. De protestantse meerskap die wie er al in 1337. De Joerdijske kerk daarvan, de Karmel, is gebouwd in 1837. En die doet het nu nog. In 1866 was in Waalsijn een gereformeerde meerskap opgericht. Op het plak van een verdwenen helling waren eerst neetgebouwen delzet, maar er kwam in 1912 een mooie kerk. In 1988 gingen ze likwijls samen op weg en dus zitten ze nu al een jaar dan in de Karmel. Dat betekent dat de gereformeerde kerk door leeg kwam te staan. En die is gekocht door een particulier. Hij wende het er nu op het mooiste plakje van Waalsijn. Hij had de kerk echt mooi opgeknapt. Maar ja, we kennen vanzelf net al dit in, want die meesten zitten ik wel eens te eten. Nu waren er al jaar wat loeden dat er in Friesland weer wat kerken dicht moesten vliegen wikken. Vraagteken, wat mat of kennen we daarmee? De kerkenmeerskip die mat ze kwijt. De energiekosten met veel te hoog. Appartementen? Ja, meeste kerken zijn daar ongeschikt voor. Een bedrijf? Kerst nou en dan, maar dat is 1 of 2. Culturele centra? Ja, die hebben we al, krijg als dwarpshoezen. En kerken ben ik nog van die onnozele, hege, iepen dingen. In Waalsijn zijn de verlitten kerken heel gauw en zakelijk voortgaan, zonder dat de meerskip daar hem over bekroorden had. De meeste staan nog likwijls dichterbij. 2 oude Friese uitdrukkingen die bepalen de standpunten. De eerste is, kerken en toer maar in het midden van de dorp blijven. Ze zijn ommers historisch beeldbepalend. Maar de andere uitdrukking is likwijls, die het niet skillen kan, die schiet in kerken. Want vertutten is je litten, dat stinkt.